We zijn geboren in een van de beste windjaren die bestaan. 1946. Is het nog beter of 44? 44 was beter. 44 was beter, nou ja, maar ze slechter worden, ze was gewoon slecht. Nee. Dat hoor. Dat je toch kon. Hé, hey, zou nog mee, hè? Hey. Je nog weet hoeveel goals hij gemaakt hebt in de derby? Ik weet het niet. Ik weet het. Nee, Henne mag je niet zeggen, jongen. Toch weinig, hè? Toch heel mooi. Je weet dat ik ziek word, ik erin. Dat was toch geen derby, hè? Nee, maar ik kan het niet zeggen. Kan er toch ook creëren? Of wil anders zo onder spelen in derby? Weet je dat? Ik weet het niet, hè? Ik weet het niet. Wil anders rust spelen? Maar kan ik ook niet te willen gewoon. Ook een hele carrière. Ik weet nog keer een drootje of twee en een stuk of twee, drie gewonnen en zo. Ik weet niet, ik heb van twee keer gewonnen, geloof ik. Ik denk dat je niet mee, geloof ik. Allee, heb je dan niet te spatteren of wat is dat? Ja. Maar ik kan schoon. Ik kan de derby schat dat kwater en bloed is wat dat. Hè. Ik zag nog ik toen heb de klokken. Of heb, ja. Moest je tot doop hebben komen. Wij nog in de tijd met die grote dino's. Die dino's en die salami. En die salami zijn heel enorm, maar de salami is enorm. En van die dino en dino. Ik ook niet weinig. Maar ja, die derby is gewoon een belevenis. Lang voor die spraken ze ervan. Zes weken? Ja. Zes weken voor die van een derby. Ze moeten maar helemaal zwennen. En ook die van een derby. Ook die entourage rond de wedstrijd. Ja. Ik zie om minder naar de klok gingen. En maar minder toch in de groene poorten. En ging er zo te zusteren aan de vader. Was het de groene of de blauwe poort? Het was de groene, alsjeblieft. Nee, maar om het te zien dat we naar de club moesten. Ja. Allee, het was 2 kilometer. Ja. En als ze met een bus achter ons kwamen. En met de politie voor en de politie achter, voor hier aan de club te gaan. Want je weet je ook, als je dat 2 uur voor die niet was, en je had geen zetplaatsen op de tribune, die stond wel in orde. En als je dat dan in bent, dan moet je dat toekomen. Tussen al dat volk vast, toen er nog 3, 4 dus maar buiten nee, een kartje aan. Stel ik je voor, dan kom je door uit de bus, maar je zag je wat dan ook, dat was nu net niet met die kop. Ja. Dat was van hup. Natuurlijk. En door al die mazen. Ik herinner me toen ook om een derby spelen en ook heb de club ook wat een karteur. Ja. Vroeger, ik keek dan achter me en ook die kwaliteit vergeleken. En dus zijn was het zultje. Nu mag ik een bos met de club zijn. Tallerbeste eventje, ja. Toen kijk door. Als ik heb kwam, gewoon kijken wat verschoen ik gaan aandoen. Die spionkop. Zulde nu. Ja, je hebt dan 2 kansen. Ja. Dat voor heel de mat. En al de spelers van de set. Maar dan niet om te bewijzen dat je geen nul ziet. Nee, ik doe dat toe. Hup, en dat was en een beetje geklapt in die mensen en dat was het gedaan. Ja. Ik had één keer geholpen geweest, ja ook. Ook voor een derby? Nee, toch? Een kwart zuur, ik kan een kwart zien verrijden. Ja, voor een derby. Als je aan de club dat toch hebt? Tuurlijk. Anders ging je de derby niet deur gaan. Dat was pikeur om een beetje bij me te blijven. Hey? Nee, maar Michel in de dood. Ik kan gaan met lichte verrekkingen aan. En Michel, de dokter zijn al gewaard, dat hele boel. En Michel was toen, ja, gebeur van mij. Ah ja, dat weet ik. Het was van derby, ja. Want er zat bij hem, bij ons. Je kan toch nog een klein elastisch zijn, ben je nog niet om te spelen. Goh, zult gewoon niet doorgaan. Vroeger was dat dan zo. Hola, hier, ik heb de... Vroeger is dat toch, maar nu niet meer, hè? Was dat op zijn salontafel of op zijn... Hola, hier, gewoon doorgaan naar Turkije. En inderdaad, ja, die had toen nog zo'n 1 of 2 uur mee gewaard aan doen. En ik had niet een derby kunnen... Maar niet veel derby geweest, Raoul. Pijzend ook, hè? Maar ik kan gelukkig geweest, ik kan nooit een kwets geweest. We moeten tegen mijn korse karken rijden. Als we niet tegen mijn korse karken rijden, voelen we ons niet op ons gemak. We moeten een keer zo kijken. Hoe stak je de water? Je ziet een verdedrijdtrakt dat je benen hebt. Dat extra woord moet mijn benen niet dragen. Lekker aan loop, maar minder. Goh, veel tegen mijn korse spelen, maar minder nooit. Mocht ze aan? Kan ik echt, ja. Ook ik moest staan. Deed je dat ook? Je hebt een manier van... Ik was je manier van... Ik kwam met dat bolletje, nee. En ze jank kwam nomineren, dat was nog zo. Met zijn oren, bij je dat gewoon verschieten. Maar dat je dan gedoe naar die woorden kan verbeeren. Je had dat veel. Zijn die eerste meter. 15 meter van jou. Want je zat er nog de hol, zou je nooit je voet vertragen. Ja, dus.
dat je veel, goed dat je kwaturen was, dat, maar je zag nooit die bollen vertrekken. Dat was, ik kan er maar één woord voor, dat was walenklasse. Maar het zijn ook momenten in het leven dat ik een soort week die een keuze moet maken. Hè. Ja, als de club achter je komt, een ander lag komt achter je. Hey, man, als er, mijn pa en mijn ma, dat trok dan van geen voetbal aan. Tegen die aan mijn interesseerde om een match te gaan. Hoeveel hij verdient van nou, hoeveel was van premie, was er, het is al dat hij maar zat ook. Maar die beslissing heb ik dan moeten alleen nemen. Maar je moet ik eens tegen Anderlecht zeggen, nee, kom niet. Zie je, maar ik zie nog vier heb dat ik die beslissing in de tijd kan nemen dan, alleen. Wat nu, nogmaals toch. Ja, maar ja, nu gekeken. En ik zei, een contract voor wat tientallen jaar. Drie jaar is ze weg. Maar ja, maar jij is gewoon werk gehad, maar weet dat ik begonnen zie. 14 jaar geworden. In een brouwerie. Ja. Paard en karren met bier rond te gaan. Kost er dan training niet komen, ze hebben toen bij Camille van Molen gestoken. En toen kost het gewoon. En toen ja, kon die achterpompen van zo simpel van een van het bestuur. En dan kost ik mijn trainingen volgen. Maar anders. Maar die momenten hebben ze een beetje gekozen voor hun gemak en voor jou niet te verliezen. Hè? Ja, verstaan je? Bouwen van 6 appartementen, Julien. Wat gaat dat hier niet? Nieuwbouw en verbouwing. Dat was het, dat was het. Goed appartementen, die Julien dan ook komen. Ja, ja, kantoor Joost Daniels. Dat was veel harder. Maar het is ook allemaal toe dan. Ja. De klok, wat dat ervan geworden is. Ja, je bent om hier toe kwam, dat is hier. Heel dat hier. Heel die gaat zo'n firma vol. Die firma boven, van voor naar van achter te tappen. Ja, hier is een parking zo goed. Ja, ze doen. En met de pint over de bonen. Mocht je gewoon wat hij wilde, he. Toen stond hier allemaal veel heb je daar bezegd. Zijn vanaf de boven stond hier al. Joos. Wat bij ons. En de zoon er hier achter kartjes, dat hoort van die... Van die kleintjes. Van die kleintjes. Mocht zijn aan de team, he. Hier bij Pernang. Al de pintjes toen nog hier. En ooit dan binnen was, was er ook verdien. Was dat toen een madamtje met een mannetje brood? Met een pistolet? Ja, met een koos. Ja. Maar koos, een serieuze man. Ja, wat wij? Maar ze smeten ze niet in de tribune. Nee, het was ervoor. Dat was ervoor nog. Voordat je, het was. En toen hij door tetten voor binnen te komen. Alleen voor dat een droog de noek als ja, wezen. Ja. Links. En toen dat standbeeld. En de noek. Die nu hebt de ding staan, die heb je aan breiden. Juist het zaadje van deze ring stond, als je bij mijntje binnenkwam, die al van het ding, ja. Tuurtje Rus, Oortse Café hier. Ja. Ja. En toen ging je eens even weg, want Pling lag hier juist voor je. Achter de tribune. En nog hunter toen achter de tribune voor de spelers. Ja. En toen ging je naar boven, dan ging je naar Sarreltje Mentenbollen. Sarreltje Mentenbollen. Die toen stadionomroeper was. Ja. Dat was een cabaretier in Brugge. Ja. Al de dingen, de braderieën en heel de boel, dat animeerde je. En hier ook. Ja. En dat was toen, je stond die gewoon te kijken in de tribune. Dus van boven, de gewone van het volk, die hebt de tribune. En van onze hol gemaakt aan, moest je hem zeer draaien, dat kortje gelopen, alles aansteken. 1-0 van een deel. Wat die herkenningen dat we nu nog gaan achter, en lang is hij me gestopt,
Van die oude tante? 33 jaar geleden. En die herkenningen dat we nu nog hebben? Als je mijn mam in de blik zit, dat is de meeste. Ik denk dat dat verstandig geworden is, dat niet. En dan wordt dan... Maar ja, ze zijn een voetje er rond gebleven. Jawel. Simpele mensen. Hey, en de mensen wat vroeger is. Klein beetje levenswijsheid. Mooi jongens. Voor de tijd allemaal drie te roepen. En die herkenningen die je nu hebt, dat is toch niet iets anders? Van dat dagen door, toondeloos. Het voetbal is hier door 14 minuten over. Dat is echt waar. De meesten van jou. Hij is zo goed aan de west. Zijn hij schoenen mee? Zijn kan zo lood. Of zo, dat staat toen het tweede team ook in behouden. En toen bij lachen en doen, met je man vroeger vertellen. En tot in een driehoek zie je dat meezien. Wat een jongen, dat was de beste center voor dat de club ooit had. En natuurlijk met een nagroeide toen. Wil je zeggen dat er iets te volk is dat moment? Oei, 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 oei. Nee, joh. Voor mooie tronen of? Nee, nee. Maar hij heeft maar gespeeld. Hij niet snel. Maar dat was 1-2 jaar. Dat weet je zien. Ja, ja. Dat moet je zien.